of winterbanden? Dat vind ik een hele goede vraag, dat weet ik niet. Oh. Ik heb nog nooit iemand van autobanden een waterput zien maken. Nee, het verbaasde mij ook toen mijn vrouw ermee kwam. Maar ja, Dat was ook haar idee. Ja, zij bedenkt dit allemaal. Dit moet de kleurpotloden. Ja, ze gaat het allemaal zelf uitleggen ongetwijfeld. Maar dit bedenkt zij allemaal. Mijn vrouw is heel creatief. Ze schildert, ze maakt sieraden, ze ontwerpt de tuin. Dit soort dingen bedenkt ze. Ja, dat is een hele creatieve duizendpoot. En Dus, jij bent meer een doener. Ja, bij mij moet je met dit soort dingen niet aankomen. Laat mij maar lekker op mijn knietjes in het groen. En dan een beetje in de aarde met mijn handjes. Heerlijk. Dus met alle respect, jij bent de domme kracht en zij is Ja. het creatieve brein. Ja, maar dat klopt, met de nadruk op domme. Nee, ik vind het heel knap dat ze het allemaal bedenkt. Maar ik ben echt iemand die... nee, zet mij maar gewoon lekker in de grond met mijn handen. Nou, kom je op, we blijven hier. Ja, ik hoor een deur. En ze heeft nu bedacht dat er volgende maand aan de achterkant, want er zit nog een hele grote lap grond achter, daar moet een moestuin komen. Nou, die ga ik dan graven en zij gaat hem vervolgens... Kijk. Maar dat is de architect van het geheel. Oh, dat vind ik een... Is dat jouw verlanglijstje voor vandaag? Ja, dat is mijn to-do-list voor vandaag. Oh, daarom duurde het even voordat je kwam. Nee, we kennen het programma heel goed. We kijken het eigenlijk altijd. Ja. Wat leuk. Ja. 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 Zelfs het dialect verstaan. Zelfs het dus dialect je hoeft niet te gaan kunnen we ondertitelen. Dus mag platkallen als het moet. We kunnen het moeiteloos verstaan. Serieus? Ja, serieus. Dus als ik even gewoon in Limburg sta, Gaat het helemaal goed? dan is dat geen probleem. Nee, geen hoor, probleem. helemaal niet. Al is dat duk wel lastig als ze dan dialect moest gaan praten en de Kries Nederlands terug. Ja. Dat is op de een of andere manier, is dat, ja weet ik niet, doen mijn hersenstuk moeilijk over. Ja, dat kan ik me voorstellen. Ja. Nou, maar iedereen begint ook constant tegen ons in het Hollands, zoals onze eigen vrienden. En we hebben al 1000 keer gezegd, dit hoeft niet, want we kunnen het gewoon verstaan. De Want we Limburgse wonen hier vrienden. nu Ja, 13 jaar 13 in mei. jaar, ja. Op deze plek. Nee. Nee, We maar zijn ik begonnen ga, in Maastricht. Ja, Anders dan mag ik geen koffiepauze dadelijk. Nee, we hebben 1,5 jaar in Maastricht gewoond. En daarna hebben we bijna 10 jaar in Oost-Maarland gewoond. En ja, toen kwamen we dit tegen, dus dat was wel dus even. dit is nog niet zo lang. Nee, dat is bijna 2 jaar, iets meer dan 2 jaar nu. Ja, in december 2018 zijn we hier naartoe gekomen. Dit is wel de eye-catcher, hè? Ja. Ik heb al in de Limburger gestaan. Serieus? Ja. Maar hoe kwam je op het idee om een hekje te maken van, nou ja, een hekje. Het is meer een, ja, ik vind het meer een kunstobject. Ja, dus het moet een potloden voorstellen, potlodenhek. En ja, hoe kom ik daarop? Gewoon een keer eens ergens iets zien, iets aparts zien. En daar gewoon mee verder gaan. Dus je zag ergens ook zo'n hekje? Nee. Ik had een keer een of ander programmaatje voorbij zien komen met allerlei leuke dingetjes, zeg maar. En toen zag ik in het klein, zeg maar voor een poppenhuisje, zag ik dus die kleurpotloden op een rij staan. En toen had ik zoiets van, goh, dat lijkt me wel leuk om dat gewoon in het groot te doen en dan gewoon hier in de tuin te zetten. Dus. Als ik naar jullie luister, hoe jullie als vogeltjes gebekt zijn, komt een beetje bij elkaar uit de buurt volgens mij, of niet? Ja, we komen allebei uit Den Haag, officieel. En hoe kom je dan hier terecht? Ja, nou dat is een lang verhaal. Ik ben in 1981 heb ik in dienst gezeten in Roermond. Dienstplicht. Nou nee, kort verband verbijsteraar was ik toen die tijd. Kort verband verbijsteraar. En Ja. toen ging ik regelmatig met iemand mee die woonde in Kerkrade. En ik had op een gegeven moment zoiets van, nou dat lijkt me wel wat dat lekker relaxed en een beetje natuur nog om je heen. En ik heb het ook eigenlijk geroepen, ik blijf niet in het westen, ooit zak ik af naar het zuiden. Dus. En dit is dan de tussenstop en als alles mee zit en goed gaat en we mogen over een aantal jaren lekker met pensioen, bestaat de kans dat we nog verder afzakken richting Canada, Australië. Oké. En waar heb je hem gevonden? Op de dansschool. Of vond hij jou? Nee. Nee? Jij bent op hem afgestapt? Ja.
Ja. Je bent zo'n type recht op je doel af. Ja, als ik iets zie wat ik hebben wil, dan ga ik daar meestal wel ook direct achteraan. Heb je dat gehoord? Sorry, nee, neem niet kwalijk. Wat Nou, heb ik niet hoe gehoord? ze jou aan de haak heeft geslagen? Op de dansschool. Ja, dat klopt. Ja, dat is een redelijk bijzonder verhaal. Ze zal het verteld hebben. Nee. Nee, alleen dat zij op jou afgestapt is. Nou, ik stond daar achter de bar. En ik had op een gegeven moment alleen zoiets van, wat moet dat mens hier steeds, lazer op. En toen bleek dus dat zij eigenlijk al een stap verder was dan ik. En dat is nu, Nou, dik 28 jaar. in december waren we 25 jaar getrouwd. Dus zij was al in termen van huisje, boompje, beestje aan het denken, terwijl jij dacht van, nou, wat zou ze zo willen hard ging, drinken? weet ik niet, maar ze had wel zoiets van, die is mijn, geloof ik. Oké. Dus, Had hij toen ook al van dat lange haar? Nee. Niet? Nee. Nee? Nee, dat is iets van, nou ja, op ons trouwen was het toch ook ik redelijk heb lang. eigenlijk wel eigenlijk vrij regelmatig lang haar gehad. Dus, Oké. En zodra ik over afknippen begin, dan wordt er één helemaal hysterisch van nee. Dus Ja, we kennen allemaal het verhaal van Hercules, hè? Lekker. Toen zijn haar eraf ging, was het over en uit. ja, daarom. Dus ik laat het gewoon groeien. En dan moet ik het al die valt zware vanzelf klusjes uit gaan op een doen. gegeven moment. Ja, dan ben je je domme kracht kwijt, Ja, hè? ja. Oh, kijk, zover had ik nog niet doorgedacht. Nee, ja, maar hij ziet er ook, hij zou ook zomaar een bandlid van de Dijk kunnen zijn. Nou, dankjewel. Dat vind ik wel een compliment, want het is een van mijn favoriete bands. Ja, Dus, je ziet er wel een beetje uit als een nederrocker, vind ik. ja, dankjewel. Ja, maar dat valt wel mee, Ik ben meer van de hoek Hazes en Plat Ja. Amsterdams, maar nee, maar de Dijk vind ik... Dus. En hoe lang is dat geleden, de dansschool? Oh jee, de dansschool, dat is denk ik al 30 jaar 30 terug. jaar geleden, ja. Ja, Ja. dus. In Den Haag. Ja, in Den Haag, in de Torenstraat. Ja. In de Torenstraat. Torenstraat, ja. En Sorry. ga allebei diehard Hagenees? Ja, Laat ik het zo zeggen, het is mijn geboortestad. Ik zal de stad altijd in mijn hart meedragen. Ik ben een Hagenees, ik blijf een Hagenees, maar ik zou er niet meer willen wonen. nee, niet Den meer. Haag, waar mijn vrouw en ik zijn opgegroeid, bestaat niet meer. En, Weet je dat er veel Rotterdammers zijn die dat ook zeggen? Ja. Dat die grote steden... Ja, op de een of andere vreemde manier is daar niet meer dat wat wij hebben meegemaakt in onze Nee. jeugdtijd en zo. Dat is gewoon helemaal weg. Maar ja, toen was het ook minder multiculti, hè? Nou, dat is het niet eens. is- Ik merk nee? gewoon dat ze boven in Holland, nou begrijp ik van collega's van mij, dat het hier ook wel langzaam begint te komen. Maar ze hebben in Holland zo'n kort lontje. Als je daar iemand per ongeluk verkeerd aankijkt, kan je, sorry voor mijn woordgebruik, maar in Den Haag zeggen we dan, kan je een knal voor je kanus krijgen. Dat is daar zo, of niet? Zo agressief, zo gespannen boven de rivieren. Maar ik wil daar gewoon niet meer wonen. Ik voel me er ook niet thuis. Wij moesten op een gegeven moment in Holland zijn, in Den Haag zijn voor familieomstandigheden. En ik had echt na 24 uur zoiets van, mag ik alsjeblieft naar huis? Terwijl ik hier niet geboren ben. Wat jammer. Ik voel me hier zo verschrikkelijk thuis. Wij voelen ons hier zo ontzettend thuis. Ja. En nu staat ADO ook nog onderaan. Ja, ach. Dat is zijn clubje toch niet. Ik denk dat ik nu mijn mond moet houden, Ja. want anders horen ze dat ik niet van ADO ben. Hé, maar zij zegt net, Ja. de architect, dat eventueel na pensionering nog verder weg. We willen naar het buitenland, ja. Ja. En waarom? Vanwege Ehm, korte lontjes en zo? Nee, Nou, dat niet. wij Nee, zijn niet allebei vanwege- ongelofelijke zonaanbieders. Ja. En ik ben, denk ik, voordat ik haar leerde kennen, was ik al een keer of 20 in Griekenland geweest. En Hij gaat de andere kant op hoor. ik ben helemaal verliefd op Griekenland. Dus ik wil die kant eigenlijk wel op. Ja. Dus, Ja, hij gaat de andere kant op. Hij Oh. gaat naar Australië, naar Nieuw-Zeeland en hij gaat naar... Nou, maar zou, Nee, maar weet je, dat zou- zou dat eventueel wat zijn? Een barretje aan het strand? In Griekenland? Nee joh, toch niet als je 67 ja, als het bent, van iemand of anders is 76 en ik kan aan de goede bent, kant van de bar zitten, dan wel. Dan vind ik het wel een goed idee, maar nee. Nee, maar we zijn in ieder geval wel van plan om lekker veel te gaan reizen. Ja. Dat sowieso. Dus om gewoon nog lekker veel van de wereld te kunnen zien. Ja. Als het ons gegeven is, hè. Want Ja. normaal gesproken denk ik nooit zo ver vooruit. Want
Want wat er morgen is, dat kan ik nu nog niet zeggen. Nee. Dus dat heb ik niet in de hand wat er En, morgen is. wat doen jullie voor werk? Ik werk bij de provincie Limburg, bij het cluster wegbeheer. Dus ik ben verantwoordelijk voor het invoeren van wegwerkzaamheden en evenementen, de gemeentegrensoverschrijdende evenementen. Ik doe dat bij de melding en de klachtenafhandeling. Ik ondersteun een aantal projectleiders. En daar vul ik mijn dagen mee. Dus als ze gaten in de wijk zetten, dan komen ze bij jou uit. Ja, meestal wel, ja. En jij? Ik werk toevallig ook bij de provincie Limburg, maar via een ander bedrijf. En ik ben wat ze dan officieel noemen facilitair medewerker. In de volksmond ben ik gewoon poetsvrouw, om het maar even heel... Maar je werkt niet bij een bedrijf van Herman, hè? Nee. Nee. Oké. Nee, ik werk voor Balans, dat is een uitzendorganisatie. En wij houden het pand schoon. Wij Ja. zorgen dat alles netjes gepoetst wordt. Dus... En dat doe je met een muziekje op? Nee, Hazes? nee. Nee, ze hebben bij de provincie bepaalde regels dat je moet je wel een beetje gedragen. En het wordt niet gewaardeerd als je daar met muziek rondloopt. Je moet wel aanspreekbaar zijn. Oké. Dus. Maar doe je met plezier? Ja, ik heb het ontzettend naar mijn zin. Ah. Ja, ja. En jij ook? Ja. Ik wou ook weer eens een keer met mijn collega's lekker kon gaan lunchen en zo. Dat is hetgene wat op dit moment wel een beetje daarin hakt hoor. Ik bedoel, we zitten al bijna, we zitten een jaar thuis nu. We zijn nu een jaar aan het thuiswerken. En gelukkig kan dat allemaal en wordt het allemaal goed gefaciliteerd door de organisatie. Maar ik mis mijn collega's best wel. Gewoon eens even bij iemand binnenstappen en dingetjes babbelen. Gewoon over alledaagse normale dingetjes, weet je. Ja. Je moet nu overal de telefoon voor pakken of een mailtje sturen. En dat kan soms heel frustrerend werken. Werk is niet alleen werk, het is ook een stukje van je sociale leven. Ja, zeker weten, zeker weten.